Mamy panele słoneczne przez 5 tygodni. Juni, juli, augustus, september. Yeah, we went solar 8 months ago. Hoe had ik het ook weer besteld? Ja, online. Ja. The IKEA membership card gave us a discount. Voor de prijs krijg je zonnepanelen, omvormer, installatie, service en de app op je telefoon. Myślę, że to fantastyczne rozwiązanie dla wszystkich ludzi, którym nie jest obojętna planeta. Ja, easy. Echt heel easy. Połowa mojego dachu jest przykryta panelami i są one zwrócone dokładnie na południową stronę. Wij hadden een perfect dak. Helemaal op het zuiden en er was niks speciaals aan. Het ging allemaal zoals het hoorde. Yeah, it was a lot of fun to see it all come together so quickly, really. We thought it was going to take weeks to have it installed. Ze kwamen om 8 uur en uur of 12 waren ze klaar. We didn't have to do much. We just had to offer them tea, and that was it. Ik hoef het niet te controleren, maar ik vind het leuk om te controleren. I wish there was something to do, but there's nothing to do. Przez miesiąc wygenerowaliśmy tyle kilowatów, ile ubiegłego roku zużyliśmy przez 2 miesiące. It is a joy to see at the end of the month the electricity bill being so low. Als wij meer dan 3300 kilowattuur genereren, levert het geld op. En dan stroomt het naar mijn portemonnee toe. En dat is leuk.